Hoi, ik ben Chloe. Ik ben Isra. Kira. Jaisel, Koen, Ik ben Jada. Ik ben Danny en ik kom uit 2009. 2010. 2011. 2008. 2011. 2012. 2012. Ik zie een soort USB-stick. Oeh. Ik heb echt geen idee. Ik gok iets voor in de computer. Ja, ik zie wel een schermpje op. Oh, voor muziek. Oh, maar hier kwam muziek uit. Oh, oké. Gek. Ja, heel gek. Nou, Spotify nu is toch wel wat handiger, hè? Ja. Ik zie een bewegende banaan. Misschien van een game of zo. Oeh, zo, dit komt me wel bekend voor. Ik herken het, ik speel Roblox. Oh ja, Hives, ja. Dat was een soort Facebook, toch? Hives ken ik niet, nee. Ik gebruik zelf wel veel emojis. Ja, vind ik wel leuk. Vader sturen altijd gewoon alleen een duimpje, weet je wel. Heel boomer. Weer zo'n banaan terugbrengen is veel leuker. Ja. Oh ja, deze. Het liedje ken ik wel, alleen het dansje komt echt niet in me op. Ik speelde het wel altijd op Just Dance. Deed ik vroeger een dansje met mijn zus. Ketchup song, ja. Ik denk een soort programma op tv. Een juryleden of iets van het nieuws. De rechter ziet er wel een beetje, ja, een soort van boos uit of zo. Als The Voice of iets, denk ik. Geen beetje Idols vibes. Oh, is dit Idols? Oh, ik zei het gewoon goed, oké. Voor mij konden ze best wel hard zijn naar mensen. Ik heb geen idee wie dat is. Jamai. Oh, dat is Jamai. Oh, dat wist ik niet. Step right up. Da-na-na-na. Ja, ik herken het wel. Maar waar het van is, ik heb geen idee. Ik denk gewoon wanneer je een berichtje binnenkrijgt. Of... MSN. Oh, nee, dat heb ik echt nooit gebruikt. Ik heb geen idee wat MSN is. Veel makkelijker WhatsApp, pak telefoon, appje, zo gedaan. Maar goed, misschien ben ik ook gewoon lui. Kan ook. Ik heb geen idee wie dit is. Dus ik weet wie dit is. Dit is van die serie Soep. Oh ja, Ewout. Ja, hij gaat altijd naar gevangenissen en zo. Nou, weet ik niet. Ik zou het lekker houden op wat hij nu doet. Gevaarlijke gevangenissen, prima. Ik heb geen idee wie het is, maar ik denk dat het een soort magier is of zo. Goochelen? Oh, een lepel kan die buigen, dat is wel vet. Door te kijken boog de lepel gewoon vanzelf? Nee, gebeurt niks. Ja, het ziet er best wel heel erg leuk uit en heeft een hele leuke vibe. Het lijkt me eigenlijk wel leuker dan deze tijd. Je zit nu veel binnen met je telefoon en zo. Als iemand mij zou vragen, zou je in vroegere tijd willen leven, zou ik wel zeggen ja. Ik denk dat ik de tijd van nu best wel zou missen op zich. Dus ik denk niet dat ik het helemaal zou kunnen.